Ik had eens zelf een volierke getimmerd. Een beetje hout en wat draad van beekaart. Mijn eerste vogelke was een musje, gevangen op het land. Later een merel, gevangen door de kat, maar nog in goede staat. Die is erdoor gekomen, die gaatjes zijn dichtgegroeid. Die twee vogels werden vrienden. En toen ontdekte ik de vogelwinkel in Dadizelen. Dat was het paradijs. Kanaries en parkieten. Hoe geler, hoe liever. Hoe luider, hoe beter. En vanaf dan ging al mijn zakgeld naar de vogels. Ik investeerde in vleugels. Ik kocht nestkastjes bij. En vogels, als je dat genoeg eten geeft, dan vermenigvuldigt dat zichzelf. Dat fluisterde ik elke avond als ik ze slaapwel ging zeggen, gaat en vermenigvuldigt u. En kijken of ze water genoeg hadden. Als er 's nachts eentje opstond om naar de wc te gaan, dat hij een slokje kon doen, gaat en vermenigvuldigt u. En dat werkte. Op de duur was elke buitenmuur van onze boerderij bezet met volières. Mijn moeder werd zot van het gekwetter. Soms stond ze 's nachts op om de deurkes van de volières open te zetten. Maar ze bleven allemaal zitten, omdat ze mij zo graag hadden. Dat gaf stof ook. Mijn jongste zuster was daar allergisch aan. Er liep voortdurend snot uit haar neus, in dezelfde bonte kleuren als de kanaries en de parkieten. Mijn zus zette de kat soms in een volière. Maar die zat dan gewoon op de grond te kijken naar die beesten, onder de indruk van hun kleuren en hun geschuifel. Het is een jaar mijn volledige leven geweest. En dan was het voorbij. Ik heb ze allemaal in grote Chiquita-bananendozen gestopt. Eén doos per rit op de fiets naar Dadizelen, naar de winkel teruggebracht en terugverkocht. Ik heb daar nog winst op gedaan. Zo ben ik. Ik kan heel graag zien, maar het kan ook plots gedaan zijn.